De stad ontwaakt vroeger dan voorheen. Een moeizame, gestreepte panty zwoegt een nog winterse fiets bij het stoplicht vandaan. Kwinkelerende stadsvogels verraden hun aanstaande paring. Terwijl ook het glanzend blik en room als in een vrolijk copuleren de kopstaartbossing aangaat. In opzomer geveltuintjes steken schuchter groene puntjes boven de grond om de hondenpoep op te snuiven, alvorens verlaten winter hen alsnog zal doen stukvriezen. Kom, we moeten weer. Alle dichters die vanavond iets willen gaan laten horen, jullie die stellen zich allemaal voor met één kort gedicht achter elkaar. En daarna in blokjes kunnen ze nog wat meer doen. En de volgende die ik aankondig en vervolgens ga ik het even gewoon bij naam houden. Ik zou het toch willen horen waar je staat, opstaan en je eerste gedicht laten horen. Niet allemaal hier heen en weer gaan lopen, want dat kost zoveel tijd. En als ik ook te lang praat, dan moet je ook gewoon even zo met je vingers knippen. Met je voeten stampen. Maar ik ga aankondigen voor jullie en laat je horen voor Karin van den Bosselplan. Voor een dichter die net dood is. Ik peuter stukjes mes uit je hart. Het bloed maar geeft geen lucht. Ik peuter voorzichtig stukjes mes uit je hart, maar nog steeds geen zuurstof. Ik peuter alsof mijn leven ervan afhangt. Neem tussendoor een slokje whisky die ik langzaam over jouw wond uitspuug. Ik peuter dwars door je hart. En realiseer mij dat er niets vrijkomt, er komt niets los. Los wat ooit zo vast is komen te zitten. Het hart stopt, geen ademhaling, geen lucht. Het hart stopt, nog een keer. Ik word geraakt. Hoe vertrek jij uit dit lichaam wat zo vast zit? Ja. Rotterdamse keek. En we gaan door met Lizzie. Hey, ja, toch? Ja, kom. Ik laat al mijn planten sterven, maar bloemen daarentegen horen te verwelken. Ik zou in het verkeerde universum geboren zijn, maar volgens mij wil de wereld mij vertellen dat er meer is. Ik luister niet meer als je zegt dat ik het nooit begrijp. Ik, in mijn universum, laat de bloemen verwelken en daar is helemaal niks mis mee. Nee. Dankjewel. Mijn gedicht heet Winterlandschap. Ik schilder me in het winterlandschap. Ik overschrijd de grens trillend van de kou. Bevroren vogel in helder blauw. Zijn weergaloze schaduw werpt zich op de besneeuwde grond. Ik schilder me in het winterlandschap, overschrijd de grens van het doek. Betoverend loop ik door mijn schilderij. Het schemert, een laatste blad knarst onder mijn voet. In deze bijzondere toevalligheid, in de schoonheid van de geest, loop ik met gesloten ogen naar de rand. Dat was die. Wilma Blanke, dankjewel. We gaan door met Martin Aert de Jong. Nou, Karin had het ook al over een dode dichter, dus ik ga ook een gedicht doen voor een dode dichter. Morgen is de begrafenis, Menno Wichman. Wie? Wie heeft je dagen afgedaan, de tijd verstopt in oude kranten en een slecht gedicht geschreven met je naam erop? Wie heeft een eeuw bedolven onder kilo's cliché knispersneeuw? Het neonlicht plots aangeknipt, zodat de massa mee kon lezen wat je levend had geschreven. Wie heeft je hart eruit gescheurd, de tijd verbrand als smeltend rubber in een tarsenbocht op het circuit van een Grand Prix? De motor brullend uitgekotst. Wie heeft die vlammenzee toch opgehoest?
van winkelstraten vol met copyrettes en steden zwart van kaviaar. Wie heeft een generatie leren zwijgen, passers door een lip geduwd en boekjes vol met vastgenieten vrouwen in een donker bos gepleurd? En wie heeft dat leven afgelopen en is zo vroeg en ongevraagd, al in jouw graf gekropen? Wie is die God? Wie slaat hem lam? Wie zegt nu, no, pas haar aan. Martin uit Lyon. En dan gaan we door met Marco. Hey Marco. Marco. Ah, blijf daar. Heel goed. Ja, zit er die ook eens vooraan, toch? Ik zou van hierheen komen. Ja, ja, ik vind het prima. Wij vooraan zitten, ja. Leven als een luiaard. Gradueel, schoksgewijs, geheel gerust en ongehaast, verplaatst. De komeet als metafoor voor hoe ik frictieloos mijn route koos. De atmosfeer komt het op neer die verhit iets ontstak en brak met de leegte van de ruimte. Marco! Dan gaan we door met de man die ooit de wortels van deze poëzieclub heeft aangeplant, mag ik wel zeggen. En vanavond is hij er gewoon weer. Dus Benne van der Velde! Voor Kees Alderliesten. Ik heb alweer gestofzuigd, Kees, en onkruid uitgetrokken. Ben me nuchter geschrokken toen bleek dat ik chance had. Ik heb alweer gelachen, Kees, en ook weer mogen zoenen. Vlekken uit mijn vloerkleed boenen, omdat Poes geen maat kent. Zit ik net in de Waal, Kees, waar jij vorige week nog zat, kom je toch weer op mijn pad uit handen van Ellie. Het is een mooie rouwkaart, Kees, verdomd als het waar is. Verdomd als het niet naar is. Verdomme Kees, de zon schijnt. Dankjewel, dan gaan we door met Irene Siekman. Deze heet Superstructuur. Als je mooi en jong bent, kun je je alles veroorloven. Of geld verdienen om het later terug te kopen. Het komt nooit aanwaaien, het blijft niet plakken. We betalen €15 per maand om te kijken naar slecht vertaalde Britse programma's die ons leren hoe we over ons lijf moeten denken. Andermans ellende is altijd goedkoop. En ik ben hier niet om je een verhaal te vertellen of om appels en peren op je gezicht te schilderen. Het litteken kan altijd worden gebruikt voor de reconstructie. Het lichaam is niets anders dan een holte. Een verzameling holtes waarvan alles in past. Laten we het vel opzij schuiven en zien wat erachter past. Laten we het naakte vel uitrollen en erop schrijven. Een draaiboek. Laat maar naar je wijzen. Je kleedt je uit, gaat liggen en laat de littekens spreken. Jong, gezond en getalenteerd. Het komt nooit aanwaaien en het blijft niet plakken. Een superstructuur. Een complex systeem. Als je mooi en jong bent kun je alles veroorloven. En zelfs dan nog, wil je geld verdienen om jaren te kopen. Hechtingen, zwellingen, instructies voor chirurgische handelingen recht uit het boekje. Terwijl zij met lippenstift hun geslachtsdelen kleuren zoals ze dat gelezen hebben. Stukken uit jezelf laten snijden is het mooiste cadeau. En eenmaal in de scan blijkt je toch te kunnen lachen. Ik leid het operatieteam. Ze schrijven met potloden op hun lijf. Een canvas voor de blauwe lijnen die de chirurg ooit zal zetten. De opstandige cellen. Laten we het vel uitrollen en intekenen. Nu er nog iets aan gedaan kan worden. Hechtingen, zwellingen. Het komt nooit aanwaaien en het blijft niet plakken. Ik ben een complex systeem. Een holte met een buitenkant. Heilig. Heilig de constructie. Heilig. Heilig de tandtechnicus. Heilig. Heilig de implantaten. Alles is beter als het niet gaat hangen. Het blijft een proces met een lange aanloop. Je moet stil blijven liggen. Dat is belangrijk. En anders kun je het altijd nog vastplakken. Al gaat dat bij niemand echt vanzelf. Men moet stevig hoesten. Woehoe!
voor. Irene Siekman. Dan ga ik het... bij deze ga ik zo het woord overdragen aan mijn co-host. Of even moet ik zeggen, ik ben zijn co-host. Hier voor jullie, Renato Dos Santos! Ja, ik open er ook van. Ja, bedankt. Dan moet je ze wel open houden. Ja, zodra het licht de gordijnen kietelt, zal de zon in ieder geval de horizon hebben bereikt. Met een bril zo roze als het jouwe baant hij zich een weg door de wolken richting dat mooie Walhalla genaamd Rotterdam. Ridders komen van heinde ver in blitse kledij de stad bewonderen, verwelkomd door dichters wiens uit Rotterdamse klei getrokken woorden van hen levende legendes zal maken. Zonder ridders geen dichters en vice versa. Zoals zonder zon geen licht dat gordijnen kietelt, zo schuiven we die in Rotterdam meteen opzij, zodra de dichter begint aan een nieuw gedicht. Ja, ik heb er rondjes bij staan als het al geweest zijn, zeg maar. Dus je kan Maya lezen van Aten. Die kan ik al wel schrappen. Nou, ja. Kom dan maar alvast naar voren. Dames en heren, Marjolein van Wateren. Ik schrijf alleen nog maar stadsgedichten tegenwoordig. Ja, voor iets anders heb ik geen tijd meer. Ja, heel sneu, maar... Buitenwijk gedicht, toch? Ik schrijf... Was het Vlaardingen? Ja, Vlaardingen. Ja. En sinds vorige maand ben ik begonnen met stadsgedichten te schrijven in het kader van het Poëzie Posterproject. Elke maand komt er een nieuw stadsgedicht bij en ik kom dan op steeds weer 15 extra locaties te hangen. Dus er wordt één grote zwarte olievlek daar in Vlaardingen met mijn gedichten. Nou, dit is nummer 1 van januari. Het gaat eigenlijk over het begin van Vlaardingen.